Ik kreeg laatst een bericht van een volger van dit kanaal. Bij de naam JJK. Zeg ik maar even nemen. Hij zei van, er zitten altijd mensen te wachten bij de Mercuriusfontein hier in Ljouwt. Mensen van, nou, bijvoorbeeld thuisbezorgd. Je hebt misschien op de achtergrond wel. Ja, ze zit hier op de achtergrond toch? Ja, er zit echt weer twee. Toen zei JJK, die zei van, nou, misschien was die mensen eens een keer even wat vregen. Dus dit wil ik gewoon een beziekje om ze wat te vregen. Misschien willen ze praten, misschien ook wel net. Waar zit het zeden? Hoi. Zo, ik weet net, ik wil al uitjeren. Toch een heel mooie brommer. Maar Sjen, mag ik je wat vregen, meneer? Star Wars had er ook op. Star Wars. Geweldig. Mag ik je wat vregen? I don't speak. Sorry? We don't speak Dutch. I don't speak Dutch. Do you speak Dutch? Beetje gek om dat in het Engels te vragen. Do you speak Dutch? Mag ik u vragen, waar wacht u op? Op een bestelling. Ja. Oh zo, en kan het een bestelling zijn van ieder restaurant of hoe moet ik het zien? Kan van McDonald's, kan van Subway, van ieder restaurant in Leeuwarden. Ja. Kan wel, ja. En is het nou leuk werk om te doen? Ik vind het best wel leuk, ja. Het is best wel ontspannen. Buiten. Ja. En verdient u nou meer als u ook meer bestellingen krijgt? Wordt er dan meer verdiend of maakt het niks uit? Dus het is gewoon uurtarief? Nee, het is wel een uurtarief. Dus het maakt niet uit of wij minder of meer bestelling hebben. Dus als u hier lekker zit is het eigenlijk alleen maar beter? Ja, het is best wel leuk als we niets te doen hebben. Maar we zijn nog best wel blij als we best wel bezig zijn. Dus. Want u zei al van, nou, ik praat een beetje Nederlands, maar u komt niet uit Nederland? Nee, ik kom wel uit Duitsland. Sorry? Uit Duitsland. Duitsland? Duits, ja. En wat brengt u hier in Leeuwarden? Ik ben wel hier om te studeren. Oké. Ja, bij NHL steunen. Dus dit is een soort van bijbaan? Ja, deze werk is wel bijbaan, ja. Naast de studie. Een beetje geld maken. Snap ik, ja, inderdaad. En nu is het vakantie, denk ik? Ja, 1 weekje. 1 week. Maar, Hebt u dan nu meer tijd om te bezorgen? jawel. Een beetje meer werken. Dan volgende week weer normaal. Super, hey, dankjewel. Wat doen jullie? Ja, wij zijn maken een video. Ik heb een YouTube kanaal. Misschien ken je het wel, de Friese Vloggen. Ah, leuk. Niet gehad, maar ik zal wel kijken. Ja. Ja. Maar even kijken, want jullie zijn nu met z'n tweeën hier, maar er zitten ook wel eens meer collega's hier, denk ik, hè? Jawel. Ik denk zo 15 of 20 collega's zijn nu aan het werk. Maar is dit dan een soort van centrale plek in Leeuwarden waar je dan makkelijk kunt wachten? Ja, we hebben geen hub, dus zijn we allemaal een beetje over de city. Maar meest hier op deze plek. Is het dan zo dat ze in andere plekken wel een hub hebben waar je dan kunt wachten? Of is dat, hoe moet ik dat zien? Ja, we zijn een beetje aan de kleinere stad. Dus een beetje grotere steden als Groningen of zo hebben wel een hub. Ja. Maar wij niet, helaas. Okay, dus eigenlijk is dan hier de fontein is eigenlijk een beetje de hub? Een beetje zo, ja. Een beetje onze kleine buitenhub. Ja, zitten we altijd. Ja, nu is het op zich nog lekker weer natuurlijk. Maar ik kan me voorstellen als het wat kouder wordt dat het niet zo fijn is. Ja, dan wordt het wel koud. Dan moet je wel een beetje met de kleding doen. Maar je bent het wel gewoond. Je bent het wel. En je kunt een beetje genieten van het buitenleven natuurlijk. Ja, zeker waar. Ja. Ik weet niet of je van het buitenleven houdt, maar... Ja, wel ook met fysiek werken. Altijd op de fiets. Heel gezond. Ja, daar zijn we wel blij mee. Ja. Goed, dankjewel. Super. Ja, fijne dag nog. Ja, hetzelfde hè. Ja, dankjewel. Ja. En veel succes met het bezorgen hè. Ja, maar is dit dan jouw fiets of niet? Het is wel een fiets van een bedrijf. Dus wij hebben een huurfiets. Ja, deze ook. Ja, ik zie, want hij heeft een swapfiets en dit is dan een VIP-fiets. Verschillende huurbedrijven in Leeuwarden. Is een VIP-fiets beter? Deze is een beetje duurder, deze is een beetje goedkoper. Dus de meeste bezorgers werken wel met de VIP-fiets. Maar ze zijn allebei goed. Sorry? Ik heb met allebei gewerkt, ze zijn allebei goed. Dus, ja. Ja, want ik heb zo, je ziet vaker de swapfiets, zou ik maar zeggen, die met die blauwe banden. En dan de VIP-fiets met een rode voorvork in dit geval. Ja, deze is wel nieuw. Dus deze is een beetje meer bekend. Ja. Deze is van Leeuwarden en komt uit Leeuwarden, dus ook een beetje lokaal. Ook best wel leuk om de support te doen voor de lokale companies, bedrijven. Ja, wel leuk inderdaad. Nou, hey, hartstikke bedankt hè. Ja. En succes. Zit een VIP-fiets. Nou ja, JJK, dit weer dus het verhaal van de bezorgmeesters. Ze hadden dus geen hub. Eigenlijk is het verhaal, ik heb een kwart ze hadden dus geen hub in Ljouwt, want Ljouwt is van niet versterkt. En daarom moeten alle thuisbezorgmeesters, of in ieder geval mensen die dus bestellingen brengen, die wachten dus eigenlijk geen meisje aan. Want hier is een soort van, ja, hub of zo. Ja. Oh, dan moet maar een fatbiker kijken voor het fiets.
Dus ja, er zullen aan wel meer mensen zitten, denk ik. Ik zit er nog waarschijnlijk relatief rustig, want het is nou, hoe laat is het? Kwartier om 9. Maar goed, naarmate de dag vordert en mensen meer honger krijgen, zullen zich ook meer mensen hier hinnen bejaan om dan te wachten. Dat er een bestelling komt hier ergens uit van de McDonald's. Hier zit de fiets erin, zo. Maar je had een bestelling ding, want oh nee, die slaat al. Ja, en een handje nog even kennelijk hoor ik juist het wel. En zo'n subtiel handje, zo van, hé jongens, niet meer, ik moet wachten. Dan moet ik wel even vrede denken. Dus die had geen elektrische fiets, hè? Die had gewoon echt, die doet het op eigen power. Ja, echt, wat te zwetsen, ja. Jo, oké, maar nee. Wil je ook even zwetsen? Ja, hoor ik je, oké. De hond loopt. Hallo, mag ik je wat vragen? Sorry? U spreekt geen Nederlands? Welke taal spreekt u? Frans. Frans? Ah, ça va? Oui, ça va bien. Oh, ja, dan wordt het lastig. Het is moeilijk, hè? Ja, dat is een moeilijke taal, hoor. Je suis Edouard. Ah, tu es Edouard, moi je suis Justin. Tu parles français? Oui, je parle français. Et tu habites où? J'habite à Sneek. Ah, Sneek, près de Leeuwarden. Oui, près de Leeuwarden, oui. C'est là que j'habite. Et quelques pays original? Je suis originaire du Congo, la République démocratique du Congo. Je suis déjà ici, il fait 12 ans. Et pourquoi tu as été hollandais? Je suis hollandais pour le moment. J'ai quitté mon pays à cause de la guerre et je suis ici. Et je cherche les gens qui peuvent aider les enfants orphelins au Congo à cause de la guerre. Ils sont nombreux là-bas. Nous avons une organisation. On aide les enfants orphelins chez nous à cause de la guerre. Il y a beaucoup d'orphelins là-bas. C'est pour nous chercher les gens de bonne volonté pour nous aider. C'est une guerre en Congo? Oui, il y a une guerre depuis 30 ans comme ça. C'est dangereux? Très dangereux. Pour lui? Pour moi? Oui, c'est dangereux pour moi. Pourquoi je suis avec ma famille? Je suis avec ma famille ici en Hollande, aux Pays-Bas. Oui. Je suis avec ma famille, mes enfants, ma femme. Oui. De familie totaal à Pays-Bas? J'ai 8 enfants. 8? Oui, 8. Oh. Oui, ici aux Pays-Bas, j'ai fait 3 enfants et je suis venu avec 5 enfants. Donc c'est 8. Oui. Pays-Bas, c'est bon? Oui, Pays-Bas, c'est bon. Bon, les gens sont accueillants, très bons. En tout cas, il n'y a pas de problème. Oui. Il n'y a pas de problème. Très bien. Oui, ok. Merci beaucoup. Mon français, c'est terrible. Mais quand même, je comprends. Oui, merci beaucoup. Ok. Au revoir. Au revoir. Ik praat voor je beter Frans. ik verstehe af en toe een punt, jongen. Dat is het dan. Maar voor de rest, versteest u het wel bij me? Ik ga eigenlijk geen butten van verstaan. Helemaal niks. Nou, ik verstehe af en toe een punt. Daar hard om je op. Ik ga wel Frans aan op een HAVO, maar... Ja, nog een. Hallo meneer, mag ik u vragen? Oh yeah, I don't speak Dutch, sorry. Yeah, but we do speak English. Okay. What kind of language do you speak? English and Urdu. Sorry? English and Urdu I speak. Urdu? Yeah. What is that? It's from Pakistan. Pakistan? Yeah. Oh, you're from Pakistan? Yeah. It's a long way from home. Yeah, but I'm leaving to Germany. Oh, why? Is the Netherlands not good enough? It's amazing, but it's expensive for me. Germany is cheaper because I pay tuition fees. So in Germany, I don't have to do that. So, yeah. And then you will still be working for... No, I'm quitting because I'm leaving the country. So. This is your last package? No, I'm gonna have to work like 4 more weeks because it's like the policy in the company. Yeah. Nice work, thuisbezorgd. Yeah, I love it. I just like get tired with my bike, but it builds my legs, so that's good. Yeah, your colleague has an electric bike. All of them almost, but that one a mountain bike. Yeah, that's sick. And what's the nice thing about the work? The work. Well, I get to skip cardio in the gym, and but I don't skip leg days, and it's good for my football because I play football. So like I'm building legs, and I can just like kind of travel inside the city and see all the spots, which is good. So I almost know the whole city now. Even sometimes I travel outside the city too on my bike, and it's fun. Like if the weather is like this, it feels amazing. Yeah. But you're the fourth person I asked about thuisbezorgd. I noticed they're all from another country. Yeah, we have like a really international like team, and most of them are European people. Why is that? Why do not the Netherlands people don't want to do it?
I mean, the thing is, for internationals, we don't know Dutch, yeah. So this is kind of one of the only kind of work we can do. Like indoor jobs, we kind of need to learn the language first to interact with people. But this is like just driving a bike, so you don't really need the language. That's why people from other countries are here. Yeah. It's really nice, an international team. Sounds nice. Yeah, they're also nice to me, and I've been here since January, and it's been fun. It's been fun. Yeah. Much different than Pakistan? I mean, summer, Pakistan is really hot, but the winter is like kind of the same, like 5 degrees or something. And I used to bike like when I was a child, but we don't really have these kind of like bike lanes and stuff like that. So biking here is much easier and safer, of course. I guess so, yeah. I've never been to Pakistan though, so I don't know how it is over there. But for travel and food especially, it's amazing. I haven't been there for 1 year now, so I'm planning to go next year for like 1-2 months and just relax there, eat food and travel, especially the northern areas, mountains and stuff like that. Amazing. And why did you want to come to Europe? Oh yeah, it's been like really a dream of mine to study abroad. I'm a student, yeah. NHL Stenden, I study international business. And I just do this part-time just to pay my rent. But yeah, it's been like a dream for me to study somewhere apart from my own country, and Europe was like a good choice for me, especially Netherlands because people speak so much English here. Yeah, of course, yeah. We do speak some English, yes. And great English. I just got an order shit. Thank you very much. No worries. And have a lot of fun in Germany. Thank you. I hope you guys have a good day. En het is de huur. Ik vind het een beetje apart, maar het zullen de appartementen hierboven wezen. Misschien, weet ik niet. Maar dit is de huur winkelruimte, dus dat zullen we om deze winkelruimte gaan, toch? Of zit je boven dan echt nog een winkelruimte? Ja, dat weet ik dus net. Wat ik wel weet, is dat ze hier eerst hier ze op een route hier ze hier posters van de Shein Outlet, of Shine Outlet, die moest uitspreken worst. En even meer hadden ze die voorthelje matten, omdat er is geen officieel netwerk van Shine, dan wel Shein winkels. Dus dat klopt heel net. Ik zie wel dat nog steeds de kaartjes die erop staan op het klein, daar zit nog wel steeds Shein op. Dus ik heb geen idee hoe het al helemaal steekt dit. Ik weet echt helemaal van niks eigenlijk, maar ik moet je hem toch wel even vertellen. Geweldig. Bist je nog samen aan het filmen? Dat meen je net, hè? Hey. Ophouden, joh. Dat meen je net, hè? Ik wil wel jij ervoor op de vingers tikken. Weg. Ophouden. Ik net die man daar in die winkel, hè, filmpje. Die wordt het ook net. Ophouden. Ja. Ja, klopt, ja. Mag ik jou wat vragen, meneer? Mag ik jou wat vragen? Nou, dat wil ik wel. Ja? Van tevoren weten. Wat zei ze? De vragen van de voorton. Ja, ik kan even vragen. Ja, sorry? Geld verdienen. Geld verdienen? Ja. Ja, waarvoor dan? Ja, zodat ik op vakantie kan. Waar zit je op vakantie? Ja, dat moet ik nog even zien. Ja, dat weet ik nog niet. Waar wil je graag naartoe? Ja, overal hè. De wereld is zo mooi. Ja, hè? Nee, ja. Gewoon een paar leuke plekken bezoeken, toch? Ja, heb je iets op je verlanglijstje staan? De bucketlist? Nee, qua land niet per se. Gewoon zoveel mogelijk. Je wil gewoon zoveel mogelijk weg. Ja, eigenlijk wel. Dat is het mooiste, toch? Is die niet leuk genoeg? Jawel, dat wel. Tuurlijk, Leeuwarden is een mooie stad. Maar er is meer van de wereld te zien. En jij, wat vind jij ervan? Wat is jouw... Van wat? Wat is de vraag? Is die gewoon op te letten? Ja, hij luistert gewoon niet. Ik kwam net aanlopen, joh. Ik heb geen... Nee, of jij ook graag op vakantie wil? Ja, jouw collega, maat of wat het ook maar is, die wil heel graag op vakantie. Jij ook? Ja, tuurlijk. Altijd even leuk, toch? Even weg. Weg van hier, lekker warm. Ja, waarom niet? Heb je ook een favoriet dat je zegt van, ik wil daar graag naartoe? Ja. Vietnam. Ik zou nog wel een keer naar Brazilië willen. De laatste al geweest, maar ik zou nog wel een keer willen. Brazilië, dat hoor je niet vaak. Dat is een leuke plek, zeker. Wat maakt Brazilië nou anders dan andere plekken? Ja, een hele andere cultuur. Zuid-Amerika, het is gewoon een hele andere cultuur. Dus ja, dan leer je ook gewoon heel wat anders dan hier. Dan zie je hoe het daar in elkaar zit. Kijk hier weer naar een andere kijk op het leven, zeg maar. Dus dat is mooi. Ja, zeker. Dan ben ik misschien een beetje angstig om, maar ik denk al direct bij Brazilië denk aan favelas en weet ik veel wat. Nee, valt mee. Als je naar de juiste plekken gaat, dan komt het goed, hoor. Oh, je moet gewoon niet naar de favelas toe gaan? Nee, ik zal het niet aanraden. Ik kan het wel doen, maar ja, dat moet je zelf weten natuurlijk. Nee, beter niet. Ben je ook wel eens in Brazilië geweest? Nee, maar lijkt wel heel mooi. Heb ik wel van hem gehoord. Hij is er dus wel geweest afgelopen, ergens dit jaar. Maar, nee, ja, het zou wel heel mooi lijken. Jullie luisteren naar elkaar, toch? Ja, een soort van. Soort van. Ja. Nee, ja, goed. Nee, ja, dat lijkt me wel heel mooi. Ja, zeker. Ja. Ja, super.
Nou, top. En ja, ik ben ook al een keer naar Kaapverdi geweest. Daar zou ik nog wel een keer heen willen. Ja, dat is Maar is het de Kaapverdische eilanden heb je toch? Is het een oceaan? Ja, ergens ja. Ik zou het zo niet aan te wijzen. Nee. Nee, ja, dat wel. Aanwijzen lukt nog wel. Maar voor de rest, het vliegtuig erheen, dat is het belangrijkste. Ja, je hebt gelijk. Top. Nou jongens, hey, succes. Lekker eten, hè? Eet smakelijk. Hoi. Nou, du hast wel een fascinatie voor doden, hè? Ja. Dat je misschien wel opvallen, meisje, maar Bram die had een fascinatie voor doden. Sinds het laatste incident met die dood, wat we nooit gepubliceerd hadden. Wat we eigenlijk nooit publiceren zullen. Na het incident met de doden viel het een beetje misschien verschuldigd toen de doden. Ja, ik viel wel een soort, als een soort belofte gaan maken om elke dood die ik zie om hem te filmen. Een soort van liefde tot de mensen. Ja, want dan was we gaan het heel ergs meemaken. Ja, die is best wel slim, ja. Dat is net best. Zie mevrouw maar een kwart rokje. Denk ik. We hebben een mannenvlog zo in één keer. In één keer al uit. Van een dood naar een kwart rok. Oh, bliksem jongen, ik zit een idee om. Geweldig. Wat brengt u hier in Leeuwarden? Wat brengt mij hier in Leeuwarden? Ik heb een afspraakje. Afspraakje? Ja, dat klopt. Ja. Een date? Ja, klopt. Dat zou ik het ook zeggen. Leuk. Ja, leuk hè? Gezellig. Spannend of? Nou, het is niet de eerste date, dus het is leuk. Meer leuk dan spannend. Niet de eerste date met deze persoon heb ik aan. Klopt. Ja. Jullie kennen elkaar al wel een beetje. We kennen elkaar wat langer, dus het is gewoon hartstikke leuk samen. Maar er was genoeg basis om toch weer een volgende date. Ja, precies, zo is het. Dus gewoon lekker gezellig samen. Dus samen de tijd doorbrengen. Dus dat is het. Spannend. Ja, vind ik ook. En waar zijn jullie van? Ik heb een YouTube kanaal, de Friese Vlogger heet dat. Oh, de Friese Vlogger. Kent u dat? Nee, ik kom zelf uit Groningen, dus ja, daar heb ik niet veel verstand van. Dus, Nee, dan kijken jullie misschien naar TikTok Tammo of zo. ik ken het wel, maar ik kijk er niet naar. Nee. Oké. Is goed. Houden we zo. Ja, is goed. Hey, veel plezier. Ik ga gauw verder. Ik wens jullie veel succes, ja? Ja, dankjewel. Jij ook, hè? Hoi. Iedereen zit in de bak. Hallo meneer, mag ik u wat vragen? Mag ik u wat vragen, meneer? Ik zag u even in de bak. Hebt u nog wat moois gevonden? Nog niet. Nee, helaas niet. Bent u op zoek naar blikjes? Een beetje. Ja, hoeveel blikjes vangt u zo op een dag? Nou, ongeveer 4 ongeveer. Niet heel veel vandaag. Nee, dat valt mee. Ja. Maar er was ook een andere meneer actief, zag ik. Die was u misschien een beetje voor. Ja. Ja, wie de eerste is, die krijgen hem. Ja. Nou, ik ga nu. Ja. Als we eerlijk binnen, hè, is het boert best wel... Er zit van alles op en dan denk je echt van... Jeetje, wat zit je nou eigenlijk? Nou, het is dus een lopenzone, maar de meesten die fietsen. Hè? De meesten die fietseren, dat mij. Dat mij. Maar de zone is echt een brommer en een fiets met zo'n strepen doorheen. Dus de meesten die die fiets net parkeren. Tenminste, ja, dat doe ik trouwens niet aanrijden. Hè? Wat mij je nou net met die fietsen? Ja, die mag je net parkeren. Stilzetten. Mij net. Nou, wat is daar nou dan? Dit is die fietsen. En handhavers, denk ik, die fietsen... Ja, iets met doorgaan, weet ik net. En er zit hier dus een wegsleepregeling van kracht. Dus de meeste, ja, ze kennen de fietsen direct wij. En die fietsen die gaan in het fietsdepot van de AVAC. AVAC, dat zei ze natuurlijk. Dat is een hele... Dus met even naar de handhavers staan en vragen van... Goh, goeiedag mevrouw. Ja, ik ga je ook eerder mee sprutsen, hè. Maar het is schering en inslag maar die fietsen hier. Hè. Ze parkeren. Mensen zullen borden net, snappen ze het net? Nee. Ik krijg ook iemand die zit hier even onder koffie. Maar ja, er zijn 2 fietsenstallingen. Hè? De fietsenkelder en op het Zeiland is ook een hele grote fietsenstalling. Dus in principe wordt de gelegenheid genoeg aanbieden om de fiets toch wel ergens kwijt te kennen. Ja, maar het bloot toch al een aantal keer daar en ik zie hier weer stien en de meeste shows het net, was het net zien, wat is het denk je? Ja, ik weet het net. Ik denk dat het gemakzucht is. En zo dicht mogelijk de fiets bij die horen en zo weinig mogelijk rennen. Ik denk dat dat ook een groot punt is. Maar ja, nou, we hadden wel redelijk in de hoorn hier. Na de coronatijd dan stegen je 40, 50 fietsen. En voor het station hetzelfde aantal en achterin hetzelfde aantal. Maar nu hebben we het eigenlijk in 2 ritjes wil horen. Ja. Dus ja. Ik zei juist ook wel iets zo inderdaad op Facebook zien en wie ik wat fietsen bij het station. Wij hellen het meest net altijd wel van schrikken, denk ik. Ja, gisteren ja, dan staat er een foto op Facebook en ja, nou ja, daar komt ook uit commentaar op natuurlijk. En de ene is positief, de andere is negatief. Dus ja, dat bleef exact, denk ik. Ja, dit zo'n vrouw zei ook al, waar moet ik hem dan neerzetten? Ze weet het ook al net, had ik het idee. Hallo mevrouw, je woont de fiets er even daar zetten? Ja, dat
gaan nu even een fietsenstalling neerzetten bij het station, hè? Maar wist u het niet, dat u het hier niet mocht? Ja, dat wist ik wel. Ik was inmiddels op de hoogte. Oké, maar toch even proberen. Nou ja, ik wist niet of het nou waar het wel precies mocht, inderdaad. Dus ja. Nou, Ja, de fietsenstalling nog maar niet, denk ik, hè? En tot die, ja, nou, succes, hè? gelukkig heb ik een OV-kaart. Ja, nou, dat scheelt. Oh, dat kan je natuurlijk ook niet fiets parkeren. Ja, ik dacht in die horenfietsenstalling hier... gratis parkeren. Zeg maar, dat is toch zo zeggen in de auto, ik wil hier in die fietsenstalling in Ljouwtje toch gewoon vergeet parkeren. Thailand. Ja, zeker. En maar hier ook, het staat ook heel duidelijke letters aan de bovenkant van de rutensteert van eerste dag gratis parkeren. Dus ja, makkelijker kist denk ik net maatje. Nee, je had er wel alles om dienst, zeg maar. We hadden wel alles om dien, ja zeker. Ja. Nou, oké, succes net. En dan komen er stickers op de fiets. En wat gaat er maar gebeuren dan? We hadden deze fietsen vermoorden. Er staat een tijdstip op 10:23. Hebben we die sticker erop plakt, dan had de eigenaar nog rond 2 uur de tijd om de fietsen op te hellen of te verwijderen. En als er hier nog staat, ja, dan nemen wij ze mooi. Dan gaat er naar het A-vak, of hoe heet dat? Ja, dan gaat er naar de A-vak, met fietsen stald worden zo lang. En dan willen ze nog 6 weken bewaren. Maar meestal dit soort fietsen, dan komen ze meestal van 4 mal weer om een fiets helemaal op te hellen. En dan moet ze €24 betalen. Dat is nou, dan maar even naar de bus. Ja, dat is zonder geld. Ja, maar ik heb wel gewoon die het voor de tweede keer haaien, hè. Dus ja, soms ben ik wel een beetje hard lees. Ja, dat snap ik. En de boetes die rennen ik net op, denk ik, wel? Nee. Ook €24. Het bleef €24. Nou, dat is een mooi cent voor de gemeente. Ik heb een mooi ding met mij hier. Ja, nou dat gaat denk ik naar de AFAC hè, voor de rondte die ze even vrij houden maat om de fietsen te stallen. Die zijn eigenlijk al van haast misschien erom dienen, maar die namen dat ze zeggen van nou, dan zei ze fuck! Fuck, ja. Fuck, ja. Nou, prima, succes in elk geval. Ja, dank u wel. Ja. Neem een goede dag. Ja, dank u wel. We zullen verder zien. Oké, hoi. Gewoon ook graag bijjaren, want je had zo'n geel hesje, jongens. Ja, voor de veiligheid, hè. We worden gevolgd door een handhaving, vandaag. Ja. Sorry, wat joh? We worden gevolgd door een handhaving, hè. Gevolgd? Met de moeilijke mensen, ja. Dat wij de fietsen opruimen in de stad, snap je? Jo, roem ik de fietsen op? Ja. We nemen heel wat in beslag, die zijn verkeerd gestaan en geparkeerd. Dus dan ruimen we ze op. En dan kunnen ze tegen een boete terughalen bij de AFAC. Ja, AFAC. Ja. Je komt ophalen, hoor. Wat is het? Ja, je komt de busjes, jongens. Hier. Hele karre vol, jong. Jongens, prachtig. Wat even. Ja. Oh, je bent correct op tiert, mevrouw? Wat hè? Je bent correct op tiert? Ik ben correct op tiert, ja. Ik zeg, Oh, zit er in mij in de karre? maar ik zeg, je hebt verboden te fietsen te parkeren. Ja, daar is in de boer, daar. Ja, daar, onder de oren. Oh, nou prima. Ik ben er blij bij. Ja, snap ik, ja. Moet je €24 te betalen, hè? Zo, nog eens hier, nog eens er weer op, hey. En dan hier naar de AFAC. €24. Holy zo. Stuk niet, hè. Met de kanaal neer aan Sjen, dan ga je er weer. Dan wil je erop zetten. Oh, mooi, dan ga je zetten Sjen. Je moet shirt in de fiets kwijt. Ja, dan ben je mooi de Sjaak. Zo, daar gaat er. Oei, jezus. €24. Hey, €24? Per deel. Voor student. Dat is kan heel, ja, dat is meer een deel zetten haast. Oh ja, dit vergt even wat logistiek. Er komt misschien een skramk op een fiets erbij, dat kan ik niks van zeggen, maar... Ik het zei, je kan wel eigen natuurlijk dat dit mensen misschien iets minder zuinig mee op fiets dan dat je het zelfs misschien wijzen kennen. Oh, die ticket. Zo, dan willen ze erop zetten. Ja. Hoppakee. Jongens. En dan gaat hij weer een fietsie. Hè? Ja, €24. Ja, wij €24. Ik kan wel een ding erop zetten. Nou, maar deze fiets is ook net al de beste. Deze die had niet gewoon Delsen open te letten, denk ik. Die moet ik graag van aan. Die worden van aan. Dat is een elektrische fiets. Die komen heel veel tegen. Elektrische fietsen, hè, zoals ze. Die ben wat zuiniger op, maar. Zoals het
Ja, heb ik ook fatbikes? Ja. Ga je dik, ja. Nog meer fietsen. Nou, dan gaat hij weer. Nog meer fietsen. Dus dan moest je 6 meer del. Als 12 in de tier dat ze een sticker opzetten, dan krijg je 12 in de tier om op te halen. En dan wordt dan wat mijn naam. Dus met 12 parkeren. Feitelijk jongens zei ik met je 12 parkeren. Ja, zo kerst ik dus maar. Ja. Ik denk dat je maar een heel sneu muziekje achter zetten, maar denk ik. Of net, of juist een heel blied muziekje. 24 euro per keer. Nou, dat is een vierder. Ja, dit wisten we denk ik, het weten ze. Ja. Zie, die meneer had alle sleutels van de fietsen zelfs, moest in broek heen. Ja. Maar net. Maar die fietsen naar ook. Ja, ik weet net wat met die fietsen, die hoe dan hebben we net, maar ik weet niet wat dat is. Nou, we gaan verder. Nou, dat weer dan. Ja. De fietsmeneer, ja, ze zijn hem kwijt. De fietsje, dat ben je ook kwijt. Oh, dan zit ik in de henne. Maar een shot van de volgende. Maar daar maakt blijkbaar ook net. Nou, mensen die het videootje zien hadden, die weten het nou. Hè? Ik ben nou een treinspotter. Du bent nou treinspotter, Wim? Ja, wat ik niet straks al zei, we rennen hier dus op naar de potmarkt. Volgens ChatGPT, de AI-ding, is dat een van de rauwere kanten van Ljouwt, de potmarkt. Nou, dat zit je eigenlijk hier ook zo hoor. Ik denk dat je namelijk bijvoorbeeld in had lijn te koersen hier vannacht. Ja, heren. Zie je het? Dit is een plak om te sliepen. Ik kan wel even zien wat je leidt zo. Hier ligt een paar witte zakken. Misschien wel de potmarkt even indoken. Nou, dit is een plakje om te koersen. Het lijkt me net heel noffelijk om je zo te lezen, maar ja, dat is ik misschien waarschijnlijk net omdat degene dat zo leuk vindt. Huh? Zo was het ook wel even zien. Nou, ChatGPT zei de potmarkt, een van de rauwere delen van Ljouwt. Nou, zo is het wel. Ja. Nee, dat is... nee, benijd het net om je dat zo te lezen. Ja. En ik ben heel benieuwd, wat hou je bio? Dit is een gedeelte van een luidsprekerbox. Een gedeelte inderdaad, ja. Waar is de rest? De rest staat thuis. Maar ik ben hem aan het maken. En dan moet ik een paar onderdeeltjes hebben. Ja, interessant. Dan moet ik hem... ja, kijk, ik moet een kastje hebben wat helemaal deze luidspreker afschermt. Want hier komt die baskast te zitten en dit is middentonen en dat is een hoge tonen. Maar die middentonen moet ik afschermen van die bas. Ja, zo. En dan doe je zo'n bakje eroverheen? En dan doe ik zo'n bakje overheen, dat lijm ik vast. Werkt dat? Ja, dat werkt. En waarom maakt u zelf boksen? Je kunt het ook gewoon kopen natuurlijk. Ja, kan ik. Maar ik wil goede boksen hebben. Ja, is dit beter dan wat ze verkopen? Ja. Hangt er vanaf wat voor luidsprekers je hebt. Ja. Dus ja. Goed, ik zie alleen deze. Je hebt dus thuis ook nog een basbox en ook nog een tweeter? Ja, ook nog een tweeter en een grote basluidspreker. En dat moet 50 watt verwerken. En wat voor muziek luistert? Bent u van plan om erop te luisteren? Ik heb een piano, een elektrische piano, maar het geluid wat eruit komt is niks. En dan heb ik boxjes besteld, even hoog als deze is gemaakt, van de hoogte dus van de piano. En dan dat wordt de steun van mijn piano. Want de piano steunt er ook direct op? Ja, die steunen, dus dat staat te gammelen en zo, dat is niks. Nee. Dus dan gebruik ik dus deze boxen, die zijn ruim 20 kilo. Staat lekker vrij zwaar. Ja, precies. Maar ja, dan heb je ook wat. Dat was een flink piano-concert. Ja, zoiets. Maar waar is dit voor, jongens? Ik heb een YouTube-kanaal, de Frieske Vlogger heet dat. Een YouTube-kanaal, ja. Ik praat met de mensen op straat. Ja. Ik zie wat mensen en denk van, hé, dat is interessant. Ik denk, de meneer loopt met een deel van een box. Ik denk, even horen wat daar nou aan de hand is. Ja, precies. Ja? Nou, nu weten we het. Ja, oké. Prima. Nou, super. Dank u wel. Succes, hè? Bedankt. Okay, tot ziens. Hoi. Ja, goeie. Wil je het vregen net? Jazeker. Nou, hartstikke leuk. Ja, ik weet het net. Misschien mag ik naar de bekende wei vregen. Nou, steeds maar, jongen. Want de vorige keer, toen zei ik had ik die al een keer verteld, zei de stimmers. Ja, maar ja, ik had nog geen vraag gesteld. Nee, ik had geen vraag gesteld, nee. Mag ik een vraag stellen? Ja, de hoogste miljoen, dus ik mag een vraag stellen, man. Ja. Wat brengt u hier op een skroos? Ik ben hier even verderop en ik ga even een beetje om mijn conditie werkt. Er staan veel stappen, dijs, heel belangrijk. Hoor je het bij? Nee, net echt. Ik doe steeds hetzelfde rondje, dus het zal wel goed worden. Ik was een horloge, ik sta nu op 5600 stappen. Nou, dat is knap. Dat is genoeg.
Ja. Voor hoeveel in jou dan ongeveer? Eigenlijk hetzelfde. Makkelijk antwoord. Ja, dat is het. En het is wel gezellig, toch? Je komt er bekend in onderwijs? Nou, nee. Meestal mensen werken nog en ik ben gepensioneerd. Ja, ga je dat, hè? Ja. Je bent bekend bij aan het werk? Ja, ik ben niet ik al je ken, ben ik een stukje ouder als hun. Dan. Dus ja, zo. Prima, ik zie of je er net ophoren. Nee, ik vind het altijd wel gezellig als het even langs joh. Een beetje socializen, hè? Dat is altijd wel leuk. Ja, nee, ik zei ja, je bent wel bekend, Zinkaan, toch? Ja, een soort van, ja. Ja, die. En door herkent me ook al direct. Ja, ik herken hem. Hé jongens. Goed Nederlands. Wat zijn? Ja, mag je met mij praten? Mag ik je een vraagje? Ja? Wat ben je aan het doen, jongens? Wat, sorry? Wat zijn jullie aan het doen? Ik ben in de Leeuwarden. Kom je uit Leeuwarden? Ja. Ik hou uit Syrië. Kom je uit Syrië? Ja. En hoe is het hier in Leeuwarden? Wallah, goed. Ja? Ja. Wallah, Nederlands, heel goed. Sorry? Heel goed Nederlands. Vind je het leuk in Nederland? Een beetje Nederlands. Beetje Nederlands? Ja, een beetje. Nieuw. Oké, jullie zijn... Hoe lang wonen jullie hier in Nederland? Ik in 1 jaar 1 maand. 13 man. 7. Ja. 13 maanden? 7 maanden. Dit zijn 9 maanden. Ik Nederland. 9. Oh, 9 maanden, ja. Is het leuk? Wallah, Nederland heel leuk. Heel goed. Wallah, heel mooi. Jannah. Sorry? Zeggen de Nederland heel goed. En Turkije en de Syrië niet goed. En voor Turkije en de racist en niet goed. Ja. Wallah, Nederlands, heel goed Nederlands. Ja, nou, dankjewel. Is goed zo. Hey, hoi. Is het leuk om vakantie te houden? Ja, leuk. En wat brengt je hem hier op een skroos? Nou, even lekker shoppen met elkaar. Is het goed shoppen hier op een skroos? Ja, dat is heel leuk. En waar ben je best dan bijvoorbeeld? Bij de Action en bij de Kruidvat. En wat is het volgende station? Stad. Ja, en dan gaan we daar ook shoppen. Nog meer shoppen? Ja, daar houden wij wel van. Maar hij heeft dan verlet van kleren? Wat? Hebben jullie graag kleding hebben? Of? Misschien. Ik kan altijd meer hebben. Ja, hè? Ja. Heb je te weinig? Ik vind zelf van wel. Ik kan altijd meer bij. Ja. Ja, ik ga toch. En wat drinkst u nou eigenlijk? Wat is dit? Weet ik niet. Candy can of zo. Candy can? Wat is dat, joh? Frisdrank. Frisdrank, oké. Is het lekker? Ja. Het is wel heel zoet, maar vind ik wel lekker. Ja, dan mag het van genieten. Nou, best nog. Hey, dankjewel, hè? Ja, graag. En veel succes met het shoppen nog. Ja, dankjewel. Hoi. Oh, wat een paar hoe sterker dit. Zie je, man, die steekt gewoon zo weer. Je het spoor op of daar? Nee, spoorloos. Je moet aan het spoorloos denken dat er zo bent. Hé? Op zo'n manier hoe sterker dit dan, hè? Die steekt hier gewoon zo hoe je zo. Zo dwaas hoor. Wat paar dan, hè? Ja. Ja? Hartstikke leuk dat je aan deze video. Bij deze wil ik graag Daniel even tanken voor zijn lidmaatschap. Die is sinds een dag of 2 dagen nou lid van de Friese Vloggen. Kan je lid worden van €1 per maand en dan just door het algemeen de filmpjes wat jeder sowieso. En er komt af en toe ook wel eens wat bonusmateriaal bij te zien. Wat andere mensen totaal niet eens kennen. Dus ja, toch wat extra's voor die €1 per maand. Het kost eigenlijk heel weinig. Ik weet er heel veel voor waarom. Leuk toch? En ja, ik zou zeggen, doe een toe omheen. Like deze video. En tot de volgende video van de Friese Vloggen. Tierentak voor het zien. Geweldig.